Ik ben 154 centimeter. Mijn familie, schrijven en fietsen, dagdromen en plaatjes maken. Ik ben 3 studies, mijn vrienden en eens geliefden. Ik ben wie ik was. Ik ben wie ik lijkt te zijn. Ik ben wie ik worden zal. Ik ben. Hoi, mijn naam is Anne. Ik ben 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 Anne. Van Doesburg. Ik woon nu in Amersfoort. Werk in een saladeboer. Zit op de voorbereiding theater in Lees op zo'n 30 dagen bij Sarah Koos. 23 jaar. Oh my god. Ik heb een enorme liefde voor het leven. Echt. Een enorme liefde voor het leven. Echt. Voor film, voor editen, voor muziek, theater, voor schrijven, voor culturen, mensen, reizen. Ja, alles. Ik zou een hele lange brief aan je kunnen schrijven daarover. Dat zou ik kunnen. Waarom ik BNN presentator wil worden. Omdat ik een oneindige energie heb, oneindige nieuwsgierigheid en hongerig naar antwoorden en onwetend te blijven en om dat te delen aan de mensheid, om zo elkaar te verbinden en om elkaar beter te leren begrijpen waar dat kan zolang de mensheid bestaat. Ik heb niet heel erg veel ervaring met presenteren, wel met filmpjes maken. Ik heb ook wel presentatieervaring voor publiekelijk presenteren met een microfoon. Ik ga presenteren op Solar voor theater en hoop ik heel erg niet stiekem dat ik bij BNN mag komen. 6 maanden gedrild onder jullie dak maken en dan later gerimpeld door het leven. Zieke tas en ervaring, veel groter dan ik nu al vind. Prachtige programma's maken. Of weet ik nog wat er om gaat gebeuren, want who knows, leven. Ik probeer me wel eens aan te passen, want ik probeer me dan vaak echt aan te passen. Ik moet misschien mijn gedachten aanpassen. Alleen, als ik dat probeer, dan past mijn hoofd weer niet. Ik schaap in de plassen, loop er niet omheen zoals menig mensen dat doen. Ja, het leven duurt echt maar even. Leven!